Beste kijkers, we zitten hier vandaag midden in Purmerend om te hopen dat we een paar mooie vissen in de stad kunnen gaan vangen. Ik weet totaal niet wat ik hier kan verwachten, dit is de eerste keer dat ik hier kom. We zitten op een mooi stukje vlak bij een sluisje, water genoeg. Ik ga hopen dat het op een paar keer onder gaat vandaag. Nou, zoals in de intro verteld, zitten we hier vandaag in Purmerend aan een aftakking van het Noord-Hollandskanaal, genaamd de Wierte. Het is hier redelijk diep, 1,5 meter. Mooi beschut midden in het centrum, wat boten aan de overkant voor een sluisje. Dit zijn wel de plekken waar ik ze 's winters probeer te zoeken, zowel de voorhonds als de brazems. Geen idee wat ik kan verwachten, dus ik heb 4 balletjes voer gekupt. Niet te veel aas erin, een paar pinkies, een paar kasters, een paar wormpjes. Eigenlijk gewoon een beetje een begin aftasten van wat je kan verwachten. Geen gekke dingen doen. Rustig aan opbouwen en hoop dat je wat beter krijgt. Zoals ik er nou ook eentje kreeg. En zo vingen we toch al vrij vlug de eerste vis. Een paar voorhondjes, maar het laat je in ieder geval zien dat er wat vis op de plek is. Nou, we zijn nu een klein half uurtje onderweg. En eigenlijk heeft de start me al verbaasd. Ik had gedacht niet zo heel snel beet te krijgen. En als we beet zouden krijgen, dat het misschien eigenlijk wel een paar blikken of een paar brazems waren. Maar eigenlijk vanaf de eerste inzet gaat het dobber gelijk onder. Het zijn eigenlijk voornamelijk voorhonds. Kleine voorhondjes, mooie voorhondjes. Maar het valt me helemaal niet tegen. Vissen gewoon met een dobbertje van 1 gram. Staande haak niet. Misschien 2-3 centimeter overdiepte, niet te gek veel. Zodat je gelijk je beten goed kan zien. Kijk, dan gaat hij er wel weer onder. Dus we houden ons wel bezig zo. Dat is weer een kleintje. Dat had ik eigenlijk niet verwacht. Ik had niet gedacht dat er zoveel voorhondjes zouden zitten. Maar goed. Nu vraag ik me af of er wel nog een paar blikken of brazems hier rondzwemmen. Ik verwacht van wel, maar aan dit tempo geven de voorhondjes, de brazems, weinig kans. Maar ik ben wel lekker aan het amuseren. Het was akelig koud vanmorgen, maar we hebben geluk met weer. Het zonnetje komt er lekker door. En eigenlijk zitten we gewoon lekker te vissen. Nou, inmiddels zijn we begonnen met iets nieuws te doen. Proberen om kort op het topzetlengte een paar vissen te vangen. En dat gaat eigenlijk best redelijk. We vangen ook wel mooie voorhonds tussendoor. Dus ook wel eentje van een degelijk formaat. Ik krijg eigenlijk veel meer beet dan ik in het begin gedacht had. Nog geen blikje aan brazems gezien, maar ik vang hele mooie voorhonds en eigenlijk wel aan een leuk tempo. En dan met prachtig weer erbij. Helemaal niet verkeerd. We hebben 1 balletje voer gekupt kort. En daarna zijn we met kasten beginnen te strooien. Dat heb ik een kwartiertje gedaan. Voordat ik de eerste keer in deed gooien. De dobber ging gelijk onder. Dus dat is toch wel een teken dat er wel heel veel vis in de buurt zit. Dus komen er gelijk op en beginnen gelijk te azen. Ik vis gewoon met een dobbertje van 1 gram kort. Dat is toch een metertje of 4 diep. Dus dat is echt geen reden voor lichter te vissen. Ik denk dat zelfs als je nog zwaarder zou vissen, je ook wel beet krijgt. Regelmatig wat losse kasters gooien. Kastertje aan de haak vissen. Alhoewel ik met pinkies iets meer beet krijg, maar zijn de vissen kleiner. En met een kastertje vang je toch wel de wat mooier voorhonds tussenuit. Een beetje spelen met de dobber, af en toe liften en droppen. En dan krijgen we heel regelmatig beet. Hartstikke leuke visserij.
Nou, ik had helemaal niet verwacht dat we vandaag zo zouden gaan vissen. 5 deeltjes uit de hand. Maar wat los aas gooien. Dat had ik nooit durven denken. Ik had zeker verwacht dat we iets minder beet zouden krijgen, maar wat mooiere vissen. Maar we vangen hartstikke leuk voor ons. Teller gaat er rond naar de 70, 80 vissen toe vandaag. En onder deze omstandigheden kun je alleen maar, daar kun je eigenlijk alleen maar van dromen in deze tijd van het jaar. Een paar pinkjes aan de haak. Met de kasters vangen we iets mooiere. Maar pinkjes leveren beduidend sneller beet op. Wat eigenlijk ook wel een beetje opvalt, is dat de voor ons kort nog een slagje groter lijken te zijn dan de voor ons op lang. Ik zal jullie eens even een klein stukje uitleggen over het technische gedeelte. Dus de manier van ingooien, de manier van vissen. Als je ziet vis ik met een heel kort opslagje. En ik vang het lood eigenlijk na het inzetten vang ik op tot ik voel dat de lijn gestrekt is. Dan laat ik de dobber rustig inzakken. Dan laat ik een beetje vallen. Je ziet dan dat de laatste loodjes aan het settelen zijn. En je ziet zo meteen het laatste stukje antenne doorzakken. Kijk, zo staat de dobber goed. Dan krijg je je beet en dan weet je dat je lijn volledig gestrekt is. Dus je hebt geen haken of bochten meer in je lijn. Kijk, dat is weer een mooie voren. En zo weet je dat je altijd in contact bent met je haakaas. Dan kun je je beet ook goed timen. Deze vis zit ook weer prachtig voorin gehaakt. En zo doen we het eigenlijk iedere keer opnieuw. Dus we gooien eigenlijk een beetje voor de top in. Pakken de hengel op lengte. Wachten tot het lood gaat zakken. In de tussentijd gooi ik een paar kasters bij. Ik voel nou dat de lijn gestrekt is. De onderslootjes niet, maar het bulklood staat al gestrekt. Laat ik de dobber meezakken. Het laatste stukje laat ik hem vallen. Dat hij mooi staat. Doe ik het topje een klein beetje onder water. Tegen de wind. Kijk, nou staat je dobber goed. Dan zijn de laatste loodjes zijn gestrekt. Daar kun je de beet verwachten. Nou, die beet komt. Mooi gestrekt. En zo kun je in een leuk tempo gecontroleerd door je vis blijven vangen. Nou, ik wil dus even wat vertellen over het manier van bijvoeren. Straks was ik alleen maar met losse kasters aan het gooien. Nou merk ik dat de vis een beetje door het hele water heen begint te zitten. Dus ik ben nu bij het voeren met klontjes voer. Die helemaal vol zitten met aas. En dan merk ik gewoon dat de vis wat meer de balletjes voer naar de grond volgt. En niet meer door het hele water heen blijft zitten. Dus dan vangen ze nou weer mooi aan de grond en je krijgt gewoon betere aanbeten. Als ze een beetje door het hele water verdeeld zitten, dan krijg je overal beten, maar geen mooie vaste beten. Daarvoor probeer ik ze met een paar klontjes voer om ze weer terug naar de bodem te krijgen. En dat helpt vandaag heel goed. Nou kijkers, dat was hem dan voor vandaag. De vis die ik nou ga vangen, dat wordt de laatste vis voor vandaag. En ik denk nooit dat het lang op zich laat duren, want we hebben de hele dag veel beet gehad. Heel veel voor ons mogen vangen. Helaas geen brazems, waar het kanaal wel een beetje onbekend staat. Alhoewel, dit stuk, daar had ik geen echte referenties van. Maar het is me zeker niet tegengevallen. Er komt nou nog een mooie voren aan. Dat wordt de laatste voor vandaag. Die kunnen we nog net tellen. Kijk, mooie visjes. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Ik heb in ieder geval een heerlijke dag gehad. En ik zou zeggen tot de volgende video.